Jo Broens is mijn gast, minister van Landbouw en Economie en Werk en ook een beetje minister van Stikstof, die niet euforisch is, maar na het advies van de Raad van State wel een tikkeltje blij is dat hij eigenlijk gelijk heeft gekregen. En het scherpere profiel van CD&V en van voorzitter Medi, dat vindt hij allemaal prima. Welkom, Jo Broens, minister, voor de eerste keer, denk ik, in onze studio. En ja, bedankt voor de komst, want het zijn heel hectische dagen, vermoed ik, voor u op dit ogenblik. Met alle heisa rond, niet alleen de septemberverklaring, maar nu ook dat vreselijke advies van de Raad van State. Ja, dat kan ik wel zeggen. Als er zo één dossier is dat mij vanaf dag één als minister van Landbouw, en ik heb natuurlijk ook het geluk om minister te mogen zijn van Werk, Sociale Economie, wetenschapsbeleid, innovatie, ja. Dus een hele boterham. Daar loopt het iets beter misschien. Ja, de economie, als het over stikstof gaat, gaat het over onze economie natuurlijk. Maar in bijzonder over de landbouw die daardoor heel erg gevat is. Dat heeft natuurlijk heel veel aandacht gezogen de voorbije maanden. Ja, en nu, naar aanleiding van het advies van de Raad van State, op het voorstel van decreet van de collega's, gaat dat natuurlijk weer heel veel aandacht krijgen. En het is ook nodig natuurlijk, want het gaat over de toekomst van Vlaanderen. Het gaat over de toekomst van ons heel economisch, ons industrieel weefsel, over onze strategische positie die de landbouwsector toch altijd inneemt in Vlaanderen, in de Europese regio. Dus ja, dat gaat over een heel belangrijk thema, over de ruimte in Vlaanderen die je nog biedt om te ondernemen in relatie tot uw natuur en dat evenwicht zoeken. Ja, dat is natuurlijk een heel grote uitdaging. En dat dat iets politiek-maatschappelijk is dat ja, de gemoederen wel bezighoudt, dat zie je ook in Nederland. Hè. Want ook de Nederlandse regering heeft zich daar de laatste 4 jaren, of heeft hun tanden daar eigenlijk ook al op stuk gebeten, om het zo te zeggen. Ja, dus het is niet direct een aantrekkelijk voorbeeld, Nederland natuurlijk. Nee, maar het heeft natuurlijk ook alles te maken met de realiteit die erin is, dat de stikstofdichtheid per hectare het grootste is in Nederland en in Vlaanderen. Net omwille van die dichtheid. Vlaanderen is een zakdoek groot, waar wij al die functies, industrie, landbouw, natuur, toerisme, mobiliteit, wonen, al die functies combineren. Ja, op een steeds kleiner wordende open ruimte is natuurlijk want niet die discussie evident. Krijgen we niet in Frankrijk bijvoorbeeld. Daar hoor je daar nauwelijks iets over. Het is heel belangrijk voor de mensen, ik leg dat heel vaak uit, dat de stikstofproblematiek, dus de relatie tussen een activiteit die een zekere uitstoot heeft op zijn omgeving, alles te maken heeft met die ruimte. Ja, als een boerderij of een industrieel bedrijf dat een zekere uitstoot heeft op een andere plek lag, of de natuur lag verder weg, zoals in Frankrijk, als in Duitsland of alle andere landen met veel meer open ruimte, dan was er geen probleem. Ja, of was het probleem? Hè? We zijn te klein. Ja, we zijn te klein in die zin dat wij veel eerder worden uitgedaagd om te ondernemen in die beperkte ruimte. En dat je dat moet doen binnen de ecologische grenzen. En daar zit de uitdaging. Ja. Hè? Dat je dat doet met respect voor die ruimte. Maar ook op een manier dat het natuurlijk wel nog mogelijk is om te vernieuwen. Hè? Want ik denk, dat is voor mij wel de basis. Als je vandaag zegt, we moeten ons economisch weefsel, al wie onderneemt, moeten we verduurzamen, moeten we vergroenen. Dat betekent ook dat je moet vernieuwen. Ik heb het voorbeeld gegeven. De chemische cluster in Antwerpen, die wel wat onder druk staat, die vernieuwing ook echt nodig heeft met de bouw van de ethaankraker. Ja, dat is een project van 10 jaar om te komen tot een klimaatneutrale ethaankraker. Daarnaast is het de landbouwer wiens stallen misschien moeten vernieuwd worden. Hè? Want die oude stallen die zijn niet zo zo duurzaam. Hè. Die hebben misschien te veel uitstoot. Ja. Ook die moet je de kans geven. En ook de tijd dus. De kans en de tijd om die investering te kunnen doen. En daarover gaat het. Je kan maar naar een klimaatneutrale, groene economie gaan als je die investering durft doen om te vernieuwen. Dat is de basis. Want u noemde het zelf, de haven van Antwerpen. Ja, we weten allemaal dat heel de chemische cluster daar bijna bijeen zit. En ook een van de grootste bronnen is van stikstofuitstoot natuurlijk. Ja, daar heb je de combinatie van enerzijds industrie die een zekere uitstoot heeft, die ook samen, en dat is heel belangrijk, samen met de landbouw grote inspanning gedaan heeft. De voorbije 20 jaar is er 50.000 ton stikstof weggehaald in Vlaanderen door de industrie en door de landbouw. Ja, dat vergeten we misschien wel eens af en toe, die 50.000 ton die al weg is. Natuurlijk. Is al een beetje leeggelopen, of mogen we dat zo niet stellen? Ja, twee dingen daarover. We hebben grote inspanningen gedaan en sinds 1990 is de stikstofuitstoot gehalveerd. Maar we zijn er nog niet. En dat ontkent ook niemand. Ik kom geen landbouwer tegen. Ik kom geen industrieel tegen die zegt, ik doe niet mee. Die willen wel allemaal meedoen. Maar ze zeggen, we moeten wel de kans krijgen om te investeren in een propere economie. In een propere landbouw. Ja. En in de landbouw die minder uitstoot. En weten welke richting we uitgaan natuurlijk. En dat is op dit moment volstrekt onduidelijk. Want nu bestaat
bijna de indruk, misschien is het een valse indruk, dat John Ratcliffe met zijn INEOS eigenlijk de Vlaamse regering gewoon onder druk heeft gezet. En dat u dan maar netjes mee in de pas loopt om hem een plezier te doen. Ja, dat is het beeld dat ontstaat natuurlijk. Hè. Maar ik grijp dan heel graag terug naar het beeld dat door mijn collega Somers is gezegd. En ik denk dat dat iets is waar ik hem ook heel graag op aanspreek. Dat wat we doen voor meneer Ratcliffe, die natuurlijk een heel grote belangrijke investering naar Vlaanderen brengt. Ja, 4 miljard, hè? Dat moet je ook doen voor de kippenboer. Want al die ondernemers in Vlaanderen, die moeten een eerlijke kans krijgen om te ondernemen. Ja. Met respect voor zijn omgeving. Ja. Het enige verschil is natuurlijk dat die kippenboer dat zo niet aanvoelt. Hè. Die voelt net vandaag, het tegenovergestelde exact. Hè. Dus daarom is het belangrijk dat die rechtszekerheid geboden wordt voor al wie onderneemt in Vlaanderen. Iedereen die een vergunning vraagt, moet die vergunning kunnen krijgen op een manier dat die niet binnen de kortste keren wordt vernietigd door een rechtbank. Mm-hmm. Dat die stand houdt, daarover gaat het. Ja. Maar een heel debat over stikstof wordt vaak vergeten dat Europa, en dat is dan de Europese habitatrichtlijn, heel eenvoudig gezegd komt erop neer dat de kwetsbare natuur die ooit afgebakend is geweest hier ook in Vlaanderen, ja, dat je die in een goede staat van instandhouding moet brengen daar waar die in slechte staat is, zeg maar, en dat die niet mag verslechteren. Je hebt dan verschillende mogelijkheden om dat te doen. En de knop van stikstof, dat is er één waaraan je kan draaien, omdat sommige soorten gevoelig zijn aan stikstof. Maar daarnaast is natuurbeheer, natuurherstel minstens zo belangrijk. En dat krijgt soms te weinig aandacht in het debat. Dus het is een hele combinatie van verschillende factoren. Ja, natuurlijk. Het is niet alleen stikstof. Mm-hmm. Het gaat ook over natuurbeheer, natuurherstel in combinatie met aan de knop van stikstof draaien. Om te komen tot een betere staat van die natuur. Ja, nu, er zijn pogingen geweest om aan die knop te draaien, zal ik maar zeggen. Ja, de Raad van State heeft dat nu weggevaagd. Het hele debat, u zegt zelf, geen euforie. Nee. Maar eigenlijk heeft de Raad van State nu wel gelijk gegeven. Hè? Ja, ik kan alleen maar vaststellen dat een aantal van de bezorgdheden die ik in het verleden heb geuit, dat die zijn overgenomen door de Raad van State. Maar waarom geen euforie? Omdat ik vandaag veel liever had gehad dat er een vergunningenkader lag op basis waarvan kan ondernomen worden in Vlaanderen. En ik wil nogmaals herhalen dat de ambitie die wel overeind blijft om opnieuw te halveren, om van 37.000 ton naar 18.000 ton stikstof te gaan, dat die door iedereen gedeeld wordt. Ja, dat blijft overeind. De jonge boeren zijn dat ons komen vertellen. Maar ze zeggen er op Assau natuurlijk ook wel bij. Ja, ze moeten wel de kans krijgen om nog te kunnen ondernemen. Hè. We hebben de meest duurzame koe om die koe hier een toekomst te geven voor onze eigen melkvoorziening. Dat is heel maar u zei het zelf, het ontwerp of het voorstel, het hangt er vanaf hoe je het bekijkt, is door mijn andere collega's ingediend. Het was heel duidelijk dat u daar zelf met de CD&V daar absoluut niet over te spreken was. Hè? Ja, misschien twee dingen daarover. Hè. Dus we hebben op 10 maart, laten we toch maar eerlijk zijn, een fel bevochten akkoord gemaakt. U weigerde op zeker moment zelfs uw handtekening te zetten. Dat enerzijds de reductie inhoudt en anderzijds een pakket maatregelen had dat het perspectief moet voorzien voor de toekomst van onze economie en bijzonder ook van onze jonge boeren en onze landbouwers. Dat waren twee elementen die dat perspectief kunnen bieden. Cruciaal voor ons, daar was een MER aan gekoppeld. Hè. Dat gaat over het weghalen van de variabele drempel, zeg maar, terug kunnen vergunnen, terug wat kunnen uitbreiden en het salderen, het kunnen uitwisselen van recht, het uitwisselen van... Als iemand stopt en zo, van voor een ander. Ja, uiteindelijk hebben we dan vastgesteld dat maanden later de MER nog niet was opgestart. Hè. En dat is natuurlijk een principieel punt voor mij. Als je die afspraak maakt, moet je die kunnen nakomen. Mm-hmm. Dan krijg je het INEOS-arrest, dan krijg je een apart traject, de demarche van de collega's van N-VA en VLD die een eigen voorstel van decreet indienen. Was niet leuk voor u, denk ik? Dat was zeker niet leuk, zeker niet leuk. Maar twee dingen daarover. Dus één, dat voorstel van decreet dat wijkt af op tal van belangrijke afspraken die wij gemaakt hebben op 10 maart. Dus het akkoord, het politiek akkoord van maart... Is niet is vertaald niet... in het voorstel van decreet. Maar dat is ondertussen ook wel bevestigd. Hè. Dus bij monden van de fractieleden van de VLD, meneer Van Dalen en minister Somers, tijdens de septemberverklaring hebben ze gezegd... Meneer Van Dalen, N-VA, bedoelt u waarschijnlijk. Excuseer, meneer Van Dalen van N-VA en meneer Somers van de VLD hebben inderdaad bevestigd dat het op een aantal punten afwijkt van het politiek akkoord. Minister-president heeft ook gezegd, we zetten dat recht omdat het anders niet mogelijk was voor veehouderijen om nog überhaupt een vergunning te krijgen. Ja. Met hetgeen op tafel ligt, kunnen 7000 van de 8000 veehouderijen gewoon niet verder. En dat kan niet. Ja, dus was een klein foutje, zo gezegd. Ja, dat is toch geen klein foutje. Maar dat is toch een knipperlicht dat al begint te branden op zo'n ogenblik, dat je dat dan uitbesteedt aan, weet ik veel, kabinetten die dan aan die tekst beginnen werken. Ja. En dan zou ik me al ongerust beginnen voelen. En eigenlijk gaat de Raad van State door en zegt, jongens, dit was... Dus het zijn eigenlijk twee zaken. Hè. Dus je zit nu met een realiteit waarbij een voorstel van decreet inhoudelijk afwijkt van de gemaakte afspraken. Dus die moeten rechtgezet worden. En bijkomend daarbovenop heb je een Raad van State die inderdaad wijst op een aantal zaken waar ik al een tijd op heb gewezen, die inderdaad niet kunnen standhouden. Maar is dat dan
U bent zelf ook jurist, dacht ik, hè? Dat is dan toch een blamage voor die indieners. En het waren toch niet van de minste Wilfried van Dalen van N-VA, zelfs partijvoorzitter Bart De Wever, Tom Ongena, Willem-Frederik Schiltz. Zijn die dan in staat om een serieuze tekst, juridische tekst te schrijven? Ja, ik wil me nu gewoon bij de feiten houden. En de feiten die zijn enerzijds, het volste van de kreet moet conform de politieke afspraken gezet worden, zodanig dat al die veehouderijen wel die vergunning nog kunnen krijgen. Wanneer zij de reductie doen, dat was de afspraak, dat de kritische depositie waren. Dat is vrij technisch, maar dat komt erop neer. De hoeveelheid stikstof die een bepaalde natuur kan verdragen, dat je die niet in de wet verankert, want dan rij je met de kop tegen de muur. Dat is wat we in Nederland hebben gezien. Ja. Ja, en daarnaast moet je heel grondig kijken naar de fundamentele opmerkingen van de Raad van State, die onder andere vragen stelt bij het werken met drempels. Ja. He, dus dat moet je wetenschappelijk kunnen onderbouwen om te zeggen, als je onder een bepaalde drempel zit, heb je geen verscherpte milieutoets in de vorm van een passende beoordeling nodig. Ja. Daarvan zegt de Raad van State, dat gaat niet. Mm-hmm. Ja, dat zijn zodanig fundamentele opmerkingen waarover je nu moet buigen om te kijken, hoe ga je dat oplossen? Ja, kun je zeggen, gaan vlug een amendementje schrijven op die tekst en dan is de zaak opgelost? Ik denk dat een heel aantal van de opmerkingen van de Raad van State, dat die niet met een pennetrek, met een opmerking in de kantlijn, met een amendement van 3 regels zijn op te lossen. Nee, sommigen zeggen dan, een nieuw wit blad? Ja, ik denk dat een aantal van die zaken dat die grondig moeten bekeken worden. En de eerste stap daarin is dat milieujuristen, experts in milieurecht zich daarover buigen en oplossingsrichtingen zullen voorstellen. En we zullen zien wat daarin staat. Ja, dat is de beroemde team van die 3 juristen die je nu extra gaat. Het zijn er 4. Ja, inderdaad. Zij gaan zich daarover buigen. Ik ben ook wel benieuwd hoe zij dat, hoe zij dat zien. Ja, want u weet toch ook, zet 3 juristen bij elkaar en je hebt 5 meningen. Hè? Ja, dat is inderdaad. Heel vaak wordt dat zo gezegd. Daarom dat nu ook heel duidelijk aan hen gevraagd wordt van, kom tot een eenduidige lezing en eenduidige standpunten, voorstellen van oplossingsrichtingen als u dit leest. En dus wij hopen inderdaad dat er een eensgezind standpunt, een eensgezinde visie over hoe we verder moeten, dat dat uit de bus komt. Maar dat is op dit ogenblik nog koffiedik kijken, maar dat is wel de opdracht die ze althans gaan krijgen. Dat is een beetje wat uw partijgenoot Tine Rombouts gisteren zei in het parlement, of deze week nog zei in het parlement, van dat zal niet op een rikketik kunnen verlopen. We moeten de bezwaren serieus nemen of we knallen opnieuw tegen de muur. En zij vroeg tegelijkertijd een overgangsregeling. Is dat haalbaar allemaal? Is er een overgangsregeling nodig? Ja, wellicht. En is het mogelijk? Ja, mogelijk zeker. Hè. Ik denk dat we dat al gedaan hebben. Hè. Als je het voorbeeld neemt van de decretale verlenging. Dat is een voorbeeld. Hè. Een vergunning die afloopt, dat die ambtshalve met een jaar verlengd wordt. Dat is een regeling die we al gedaan hebben. Dat zou je nog kunnen doen. Eerlijkheid gebied te zeggen dat inderdaad de Raad van State ook wel opmerkt dat we zo snel mogelijk die reductie moeten inzetten. He, dus als je gaat kijken naar het huidige voorstel van decreet dat nogmaals op inhoud eerst moet rechtgezet worden op basis van de algemaakte afspraak, daarnaast moet rechtgezet worden op basis van de fundamentele opmerkingen van de Raad van State, dan zal het ook zaak zijn om daar de voldoende tijd voor te nemen. Als er wordt gezegd dat, of de tijd die nodig is, als men zegt er moet iets wetenschappelijk onderbouwd zijn, dat wil zeggen dat je een wetenschappelijke studie vraagt. Hè. Ja, en dat is niet natuurlijk op een week klaar. Ja, sommige zaken lijken mij echt wel van die aard te zijn. Ja, hele debat over het werken met de impactscore, werken met die KDW, werken met drempels. Dat zijn toch zaken die wat mij betreft, of naar mijn aanvoelen, zeer grondig moeten bekeken worden om op te lossen. U hebt lang genoeg zelf in het parlement gezeten. U zit nu in de regering. Qua timing gaat dat nog lukken voor de verkiezingen? Daar twijfelen toch vele mensen aan, hè? Ja, dat zal nu de... Dat is nog 9 maanden. Ja, dat klopt. De periode is kort, maar waar niemand mee gebaat is natuurlijk met een stilstand. Hè. Dus ik denk wel dat dat vergunningen die aflopen, dat daar een oplossing voor moet zijn. Ja, en dat als je vandaag nieuwe vergunningen aanvraagt, dat met een verscherpte milieutoets, met een soort passende beoordeling zal moeten. Ik denk dat het een realiteit zal zijn in de toekomst, dat het instrument van de passende beoordeling meer zal gebruikt worden dan dat vandaag het geval is. Dat lees je ook in dat advies. Dat advies zegt ook, als je met drempels werkt, zul die wetenschappelijk onderbouwd moeten zijn. Ja, dus je zult dat wel echt moeten aantonen in plaats van te veronderstellen dat allemaal wel in orde komt. Ja, maar vandaag, ik denk ook wel, ik deel ook wel de opmerking die gemaakt wordt, onder andere ook door de minister-president, dat je moet vermijden dat er een inflatie en passende beoordelingen komt. Wie gaat die allemaal maken trouwens? Ik begrijp dat. Maar ik denk dus wel dat als je ook met ecologen praat, die zeggen, je kan dat instrument ook vereenvoudigen.
Dat kan een eenvoudig, licht, heel toegankelijk instrument zijn. Geheel of gedeeltelijk geautomatiseerd zelfs. Mm-hmm. Dus ik denk dat daar nog wel winst te boeken is. En twee, er zal ook een soort kwaliteitskader moeten komen op Vlaams niveau, waaraan je kan toetsen. Dat er geen willekeur is waaraan je toetst, is dat instrument hier correct gebruikt. Als die passende beoordeling tot de conclusie komt, het is niet schadelijk, uw activiteit voor de omgeving, kunnen we dat kwaliteitsvol beoordelen, kunnen we daar groen licht voor geven. Dus dat zijn twee zaken. Het instrument moet veel eenvoudiger. Het mag geen document van 1000 bladzijden zijn. En er moet een kwaliteitskader komen. Okay, wat is daarin belangrijk? Wat is daarin belangrijk in zo'n beoordeling? Dat je ook gaat kijken naar een kwalitatieve beoordeling op het terrein. Mm-hmm. Want het kan perfect zijn dat er op een bepaald ogenblik een theoretische overschrijding is van de kritische depositiewaarde. Maar dat de omgeving perfect in orde is. Ja. Of andersom kan ook. Mm-hmm. Dus dat is eigenlijk de kracht wel van zo'n meer kwalitatieve beoordeling op het terrein. Okay. Dus u hebt er nog wel vertrouwen in, hoor ik u toch zeggen. We hadden de septemberverklaring, allemaal lachende gezichten op de regeringsbank, met zelfs open doekjes en applaus, uitgelokt door Jan Bon. Deze week zagen we eerder wat zure gezichten na dat advies van de Raad van State. Is de sfeer weer verpest binnen de Vlaamse regering? Ja, we gaan dat niet flauw om doen. Eerst, de septemberverklaring, dat is bijzonder goed verlopen. Mm-hmm. Laten we dat zeggen, dat is zeer goed verlopen. En als we dan bijvoorbeeld een keer terugkijken naar 14 juli, een regering vlak voor de zomer, dat is met heel veel dossiers, 200 dossiers, allemaal gepasseerd. Die zijn ook juist, zonder alleen stikstof, rimpeling. Stikstof is inderdaad een zeer moeilijk dossier. Ja, daar gaan we eerlijk in zijn, daar zijn de lopende meningen sterk uit elkaar. En dat is een heel belangrijk dossier voor de toekomst van onze economie, van onze welvaart. En daar hebben we wel de plicht en de verantwoordelijkheid om tot een oplossing te komen. En het gaat over de manier waarop je het oplost. Daar zit wel wat spanning op, dat is een feit. Ja. Er zijn een paar crisissen geweest. Dan leek het wel alsof er ook binnen CD&V wat ruis zat op de lijn tussen u en de partijvoorzitter Sammy Medie of tussen Hilde Krevits en u. Hoe ziet dat nu? Ja, ik denk dat dat vooral ook zo gezet wordt, zo geframed wordt, maar dat uiteindelijk de rangen altijd gesloten worden binnen onze partij. Velen hebben zich toch verslikt in die demarche een jaar geleden rond de kinderbijslag. Enfin, het groeipakket waar Sammy Medie ook een streep in het zand trok. En men plotseling wel schrok. Ja, ik denk wel dat, ook sinds het aantreden van onze voorzitter, dat Sammy ook heel duidelijk stelt van kijk, gesteund trouwens door de ploeg, de groep ministers, maar ver daarbuiten ook heel de CD&V-familie die vandaag vaststelt dat we in een situatie komen dat wij ons een veel duidelijker, scherper profiel moeten aanmeten. Bent u het mee eens? Ja, natuurlijk. Wij kregen altijd de kritiek dat wij te grijs waren. Ja. Te veel enerzijds anders. Voilà. En van het ogenblik dat de CD&V zich duidelijk positioneert, dan is het soms te scherp. Dus geef mij maar eerder die duidelijkheid en Sammy belichaamt die wel. Dus, een beetje knotsen af en toe mag. Ja, knotsen. Voor mij is dat gewoon voor uw principes staan. Mm-hmm. Dus ik ben 10 jaar burgemeester. Ik ben altijd iemand geweest die van 's morgens tot 's avonds oplossingen zoekt en mensen verbindt. Maar wel ook wel ergens voor staat. Mm-hmm. Ja, en hier gaat het over de toekomst van een van de belangrijkste sectoren. Onze economie die op het spel staat. Nogal logisch dat ik mijn rug daarvoor recht. En niemand wil de dweil van de wedstrijd zijn natuurlijk. Nu die septemberverklaring van dit jaar, heel heis rond de kinderopvang is opgelost. Buiten is binnen, denk ik. Goed gespeeld. Ik denk dat we bijzonder tevreden mogen zijn. Alle eerlijkheid gebied te zeggen, en alle neutraliteit, objectiviteit, als je daar van ver naar kijkt naar die begroting, die kleurt donker oranje. Dat mag gezegd. We hebben daar hard voor gevochten. Maar ook de eerlijkheid gebied ook te zeggen dat de collega's dat ook gesteund hebben. Mm-hmm. Zowel VLD als N-VA hebben die belangrijke keuze voor de kinderopvang mee gesteund. Ja, iedereen besefte wel plots iedereen dat besefte, dat anders was dat niet mogelijk. Mm-hmm. Anders was dat niet mogelijk. En dat is ook, de minister-president heeft dat ook in die zin ook zeer goed gedaan. Ja. De openingsset, om het zo te zeggen, die was zeer goed. Dus wij voelden heel goed rond de tafel, zowel bij N-VA als bij VLD, dat er de bereidheid was om die belangrijke investeringen in de kinderopvang te doen. En dat hebben we ook collectief gedaan. Ja. En daarom is die begrotingsbespreking ook zeer goed, zeer veel verlopen. Anders dan een jaar geleden natuurlijk. Ja, dat een heel andere sfeer. Klopt, U bent ook minister van Werk en Economie. Die jobbonus die er nu bij komend is, vindt u waarschijnlijk ook een goede zaak? Ja, voor mij is de essentie, en dat ligt toch op een iets hoger niveau, op het federaal niveau, dat het verschil tussen werken en niet werken moet in dit land groter. Ja, maar daar kunnen we als Vlaamse regering niet zo heel veel aan doen. Ik maak mijn punt af. Ik heb de taak en de opdracht om meer Vlamingen te activeren. Er waren nog nooit zoveel Vlamingen aan de slag. Mm-hmm. Er waren nog nooit zo weinig werkloos. En toch zijn er heel veel vacatures die we niet ingevuld krijgen. Dus dan kijken we naar degene die we vandaag niet bereiken, de niet beroepsactieve Vlaming. En heel belangrijk
stimulerend middel is natuurlijk uw loon. Ja. En als je vandaag ziet dat heel wat mensen vandaag niet gaan werken omdat het verschil tussen hetgeen dat ze vandaag krijgen met uitkeringen en het loon, het basisloon, het minimumloon, als dat te klein is, dan zit daar geen stimulans. Mm-hmm. En dat kan je doen door die grote fiscale hervorming, door die last op arbeid te verlagen. Ja, ga je dat verschil groter maken en loont het meer om te gaan werken. En dat brengt mij bij de jobbonus, meer loon om te gaan werken. Dat doen wij in Vlaanderen, ons duizend zakje, met die jobbonus. In 2025 tot €700 voor de laagste lonen. Ja. Ja, dat is toch wel een mooie extra incentive. En dat is misschien wel interessant dat u dat zegt voor de laagste lonen. Want veel van die maatregelen gaan vaak te veel naar de middengroepen of zelfs de hogere inkomens, wat niet de bedoeling is hier. Hè? Nee, klopt. Maar dus hier is het belangrijk dat het toch wel een incentive is van €700 voor de laagste lonen gemiddeld. Het gaat over bijna 1 miljoen Vlamingen die in aanmerking komen voor de jobbonus. Mm-hmm. He, dus dat wil dus zeggen dat er toch heel wat Vlamingen onder de €3.100 bruto per maand verdienen. Die krijgen nu een extra incentive, een extra beloning, omdat zij gaan werken. Ik zeg maar, iemand ook die in de kinderopvang dan wil gaan werken, zal op die manier niet alleen een beter loon krijgen, maar ook via de jobbonus er ook nog wat bij enzovoort. Goeie zaak. Nu, wat mij opviel is, in die septemberverklaring, dus nadien ook al wat over geschreven, wie is plotseling met dat idee afgekomen om die €5.000 voor die elektrische auto's op tafel te leggen? De collega-minister van Mobiliteit. Hè. Mm-hmm. Ja. De liberalen, want er was toch niemand echt vragende partij? Dat kwam zo ineens uit de hemel gevallen, dacht ik. Ja, dat is eigenlijk de idee van collega Peters, dat zij op die manier denkt om dat te kunnen versnellen. Denkt. Ik ben er niet van overtuigd. Ik verheel dan niet dat niet mijn maatregel is. Mm-hmm. Nee, er was niet heel veel appetijt rond de tafel. Mm-hmm. Maar eerlijkheid gebied ook daar te zeggen dat iedereen daar een stuk van de koek moet krijgen. En zij heeft daar voor haar deel heel zwaar op ingezet. En dat is de reden geweest waarom die maatregel doorgang heeft gevonden. Ja, want ik denk ook, ik geloof dat ik nooit in mijn leven al een auto van €40.000 gekocht heb. Dus die €5.000 gaan mij niet over de streep trekken, denk ik. Nee, ik begrijp die kritiek. Dat begrijp ik, ja. Oké. Uw partij, laten we daar ook eens naar kijken. Mogen we zeggen dat die er niet zo goed voor staat? Hoe bekijkt u dat zelf? Ik denk dat wij terug naar boven mogen kijken. Mm-hmm. Hè, dat wij natuurlijk wel de allerslechtste peilingen lijken een beetje achter de rug. Ja, natuurlijk. Ik denk dat het de voorbije 2 jaar al moeilijker is geweest dan vandaag. Ja, als ik kijk naar hoe dat wij met onze mensen ons gezet hebben de voorbije maanden in verschillende dossiers. Vincent van Petergem met de Staatsbond heel duidelijk de voet tussen de deur. Ja, dat was wel een schot in de roos, denk ik. Ongelooflijk. De voet tussen de deur naar de banken. Annelies die op veiligheid, op politie heel zwaar heeft ingezet. Ja, Nicole de Moor die er ongelooflijk verantwoordelijkheid neemt om inderdaad met dat Europees migratiebeleid om daar eindelijk iets van te maken. Maar het ook binnen de CD&V een beetje als een harde tante wordt bekeken. Rechtvaardig en heel correct beleid. Hè. Ik denk dat de Vlaming haar keuzes begrijpt. Hè. We zien dat ook. Hè. Dat is ook absoluut nodig. En als ik dan het rijtje afga, Benjamin Dalle op jeugd heel sterk ingezet. Hilde, ik moet het u niet vertellen, met de kinderopvang historische investeringen die deze legislatuur maal 2 gaan, van 500 miljoen tot meer dan een miljard, 1,2 miljard. Dus we hebben toch wel op elk van de domeinen waarvoor we verantwoordelijk zijn, spelen wij toch terug mee. Dus onder leiding van een zeer dynamische, scherpe voorzitter. Ja, beter dan de vorige dan. Ja, Sammy is natuurlijk een meer jong, jeugdig profiel die de gave van het woord heeft. Ja, en de zaken heel, meer bezadigde type van, heel scherp kan. Ja, Joachim had ook zijn verdiensten. Mm-hmm. Maar in het huidige mediatieke, politieke landschap denk ik dat het inderdaad meegenomen is dat je de boodschap scherp en helder kan verwoorden. En hij is daar een krak in. Dus iedereen is nu richting juni 2024 aan het kijken. U bekijkt het nogal optimistisch, heb ik de indruk. Het zal wel lukken voor CD&V. Mijn glas is altijd half vol. Ja, ik ben altijd heel optimistisch. Ik denk dat het belangrijk is dat wij ons DNA niet verloochenen als christendemocraten. En dat is echt midden de mensen staan. Dat is de beste slogan die we ooit gehad hebben. Ja, dat ik ben 10 jaar burgemeester. Ik voel heel goed dat de beste leerschool is om in Brussel aan politiek te kunnen doen. Dat is echt tussen de mensen staan. Ja. Als we over het stikstofverhaal praten. U weet perfect waar het over gaat. Ja, ik heb 3000 boeren ontmoet, van kinderen tot kokzijde, de boer opgegaan. Ja. En zo moet je aan politiek doen, vind ik althans. Mm. Tussen de mensen staan, voelen wat er leeft en daar iets mee doen. Ik vervreemd niet van de dorpsstraat. En dat is wel het gevoel dat ik in Brussel vaak heb. Dat die kritiek soms terecht is van de vervreemding van de politiek. Mm. Dat is een sentiment dat breed gedragen wordt. En ik denk dat daar een belangrijk antwoord op kan liggen. Mm. En de Christen-Democraten zijn
Ja, natuurlijk mensen die heel diep geworteld zitten in de wijken, maar, dorpen, straten, steden. Uiteraard. Maar ook al heel lang in regeringen zitten. Ja. En dan hoor je wel eens het verwijt. Al uw voorgangers, ik ga ze niet allemaal opnoemen, die op landbouw gedurende 20 jaar misschien wat te nonchalant met dat stikstofprobleem zijn omgegaan. En eigenlijk de urgentie van de zaak niet hebben ingezien. Ja, het tegendeel is waar. Hè. We hebben sinds 1990 de stikstofuitstoot gehalveerd. De laatste 20 jaar 50.000 ton. Plus nu het engagement om opnieuw te halveren. Ja. En dan zegt Jo Aldemir, maar ik ben eigenlijk de groene minister. Ik doe hier wat iedereen heeft laten liggen. Ja, maar wij zijn akkoord met de verdere reductie. Hè? Mm-hmm. Ik denk dat het debat niet gaat over het engagement om verder te reduceren, wat noodzakelijk is. De jonge boeren zijn ons dan 3 weken geleden komen vertellen. Dat is juist. Wij willen dat doen. Maar, de vraag hoe? Voilà. Dus daar gaat het debat over. Ja, en daar zitten we natuurlijk nu met een advies van de Raad van State dat wel sturend is over die hoe. En daar moet je naar luisteren. Oké, want over die landbouwers gesproken, traditioneel een belangrijke deel van uw kiespubliek, dreigt u nu niet te verliezen? Of bent u ze misschien al niet kwijt? In West-Vlaanderen zien we dat Vlaams Belang daar netjes achterloopt, misschien ook in Limburg. West-Vlaanderen, de fief van Hilde Krevits. Ja. Limburg, uw fief wellicht? Ja, ik ben daar ook heel eerlijk in. Hè. Ik herhaal dat ik van kinderen tot kokzijde aan de landbouwers ben gaan uitleggen welke afspraken er gemaakt zijn geweest in maart. En u bent niet met pek en veren overladen naar huis gestuurd. Maar daar zijn ook heel veel opmerkingen over gekomen. Maar ik zeg ook overal, Jo Bruins wil voor u strijden, wil voor u vechten. Net zoals ik dat voor elke ondernemer in Vlaanderen wil doen. Maar ik heb geen absolute meerderheid. Die hebben we niet. Dus dat is geven en nemen. En dat is de ambitie om stikstof te reduceren. Maar wel met een aantal maatregelen die het mogelijk maakt dat we ook binnen 10, binnen 20 jaar in Vlaanderen nog boeren hebben. Mm-hmm. Die op de meest duurzame, op de meest performante wijze voedsel produceren. Geloven de boeren nu dan? Want de Boerenbond was eigenlijk nog scherper in de kritiek dan... Maar ik heb wel het gevoel dat heel veel mensen vandaag één ding willen. En die willen duidelijkheid en rechtszekerheid. En dat ze daar inspanning voor moeten doen, dat weten ze ook. Maar ze zeggen, als wij die inspanning doen, ja, geef ons dan wel alsjeblieft de zekerheid dat die vergunning die de investering moet dragen, dat die stand houdt. Mm-hmm. Daarover gaat het. Ja. U zegt het zelf, Kinrooy Limburg. Wordt u de grote kopman voor CD&V Limburg? Jazeker. Dat is iets wat de komende weken zal beslist worden, maar het spreekt voor zich als je vandaag Vlaamse minister bent, dat je ook kandidaat lijsttrekker bent. Nou, logisch om u uit te spelen, zou ik ook denken, natuurlijk. Wouter Beke, een buur van u, zou ik zeggen. U bent ook in de regering gekomen toen hij wegging. Ziet u elkaar nog eens voor hem nog een rol weg? Heel veel, ik zie Wouter nog heel veel. Ik ken ook weinig mensen. Dus er is geen haar in de boter? Nee, integendeel. Nee. Ik ken weinig mensen die zo'n politiek beest zijn als Wouter. Dat is dag en nacht met politiek bezig. Dus ja, dat is iemand waarbij de microben heel, heel diep zitten, waar het vuur nog verre van gedoofd is. Hij is meer terug dan ooit, zal ik het zo zeggen. We zien elkaar heel veel en dat is nog natuurlijk heel belangrijk voor onze partij. Ja, want dat ziet er natuurlijk voor die oude klassieke centrumpartij. Ik neem nu voor het gemak en de liberalen en de christendemocraten. Het ziet er allemaal niet zo goed uit. Bart De Wever haalt dat ook heel vaak aan. Het wordt onbestuurbaar. Maar dan denk ik, ja, ik weet niet hoe u daarover denkt, maar goed, N-VA heeft er wel mee voor gezorgd dat die twee partijen wel inderdaad bijna kopje onder gingen of moesten gaan. Hè? Ja, ik heb niet de gewoonte om over andere partijen te praten. Ik ben vooral bezig met onze eigen ploeg en ik zie daar heel veel sterke, geëngageerde mensen. Mm-hmm. Het zijn onze mensen die het verschil maken. Wat ik wel voel op straat vandaag is dat de klassieke partijstructuren, dat mensen zich daar minder toe aangetrokken voelen, maar wel tot mensen. Ja. En die hebben wij. En we hebben de beste mensen. En daarom dat ik daarin geloof. Oké. Okay. En een van die beste mensen zit ook nog in Kinrooy. Is daar, denk ik, titelvoerend burgemeester. Heet dat dan officieel zeker? Ja, en dan zit u in oktober. Gaat u opnieuw achter de sjerp aan, als ik het zo mag uitdrukken? Ja, dat de mensen in Kinrooy weten dat mijn hart ligt in Kinrooy. En zal daar altijd blijven liggen. Dus evident ben ik opnieuw kandidaat in oktober. En afhankelijk van hoe de kaarten dan vallen, Vlaams minister of burgemeester, sommige kiezen op de duur nog liever voor dat burgemeesterschap dan voor een ministerpost. Ja, ik ga daar ook heel eerlijk in zijn. Het is bijzonder intens, bij het moment ook wel heel zwaar. Mm-hmm. Maar als je graag een politiek doet, is het een zeer, zeer, zeer mooie job. En is het inderdaad moeilijk kiezen tussen minister en burgemeester zijn. Hè? Burgemeester zijn, ja, mijn dan hart... Dan sta je dichtst bij de mensen. Absoluut, dan sta je dichtst bij de mensen. En mijn hart ligt zeker ook in Kinrooy. Maar ik ben daar heel nuchter in. Hè? In de politiek kan het iedere dag iets anders zijn. Kan het iedere dag
een nieuwe start zijn, maar ook een einde zijn. Ja, tuurlijk. Dus maar u hebt daar geen schrik van? Nee. Begin of dat einde? Nee, helemaal niet. Ik geniet van elk moment. Ik kijk nu natuurlijk nu wel uit naar de komende weken, naar dit moeilijk dossier. Als we daar doorgeraken, is de volgende stap natuurlijk die verkiezingen. En dan zien we wel. En dat is dan de kiezer, dat is democratie. Hè? Ja, natuurlijk. Want voor de gemeenteraadsverkiezingen, enfin, weinig beseffen het nog, maar ja, geen opkomstplicht meer. Die grote sterke lijst die je dan moet doen met de sterkste man of vrouw op de lijst die dan bijna automatisch burgemeester wordt, dat gaat hier en daar nogal wat vonken geven, denk ik. Ja, dat zou wel kunnen, maar ik denk wel... Ik denk dat je ook de Vlaming niet mag onderschatten. Hè. Die is betrokkener dan ooit. Hè. Die is toch wel, als je die meeneemt tenminste. Hè. Ik vind, je moet op een participatieve wijze dan beleid doen. Als het gaat over de straat, de wijk of de buurt, moet je dat samen met de mensen doen die daar wonen. En op die manier zorg je er ook voor dat die mensen verantwoordelijkheid nemen en ook op die verkiezingszondag een stem komen uitbrengen. Ja. Onze tijd zit er bijna op. U bent in mei 22 eraan begonnen. Wellicht had u nooit gedacht dat het zo'n vaart zou nemen zoals het er nu voor staat. Nee, dat klopt. Dat klopt. Het is mij inderdaad ook overkomen. Maar ik kan alleen maar herhalen dat het zeer intens is. Maar ook, het geeft ongelooflijk veel voldoening om mee verantwoordelijkheid te mogen nemen voor Vlaanderen. Voor al wie onderneemt in Vlaanderen. Want het is een heel mooie portefeuille die ik heb. Zeer uitdagend. Echt op een, ja, zeg toch wel een kruispunt in die geschiedenis. Want we weten vandaag dat we voor bijzonder veel uitdagingen staan om die economie en die landbouw te verzoenen met natuur, dat evenwicht opnieuw te zoeken. Maar ik ben ervan overtuigd dat vanuit een verbindende houding dat absoluut moet mogelijk zijn voor de toekomst van Vlaanderen. Oké, bedankt voor het gesprek. In ieder geval niet alleen midden in de shit van het stikstofdossier, maar graag midden de mensen. Dat hebben we zeker onthouden. Bedankt, Jo Broens. Dank u wel.